Ja, goedenavond allemaal. Ik ben inderdaad Bart Vermeer. Ik ben bezig met film, met woord, poëzie. Ik probeer heel regelmatig de drie te combineren. Ik kom hier een beetje dichten. En, dus ja, geniet ervan, zou ik zeggen. Wel, allereerst een ode aan de horizon. Zij is in liefde gewikkelde wildernis. Haar blik, tot mij gericht, komt vanuit een diepte ongerept, met hier en daar verwoeste plaatsen waar bulldozers stukjes weemoed achterlaten. Zij maakt de liefde tot een begrip voor mij onverklaarbaar. Met hier en daar een stukje hemel dat op me valt, me aanraakt en me weer tot mens maakt. Zij is zo oneindig dichtbij dat ik veraf lijk. Zo zei ze ooit ook: ik wil het zonder verdoving. Dat voel je minder hard, terwijl ze haar nagels lakt. Ze wil dat ik luister met de oortjes uit, lang nadat het licht ligt, omdat het aan haar vreet, als het niet waar is. Terwijl ik woorden zoek, ik wil het zoals het echt is, zei ze nog, zonder poëzie. Dan een van mijn favorieten. Ik zal daar even voor gaan zitten. De wilde man. Hij is lui, hij is vuil, hij stinkt. Hij heeft wallen onder de ogen, kijkt een beetje dom en drinkt een pint op een bank in het park. Zij is mooi, zij is vol, zij is zacht. Ook Rubens had aan haar gedacht. Ze zet zich naast hem en glimlacht in de wind op een bank in het park. Hij spuwt en trekt aan een Cubaanse sigaar. Hij steekt zijn hand in zijn broek en vloekt. En zij schuift dichterbij en wrijft door haar haar. Hij scheldt nog een voorbijganger uit en gromt hem na. Zij legt voorzichtig haar hand op zijn ruw behaarde arm. Tot de ogen elkaar treffen. Hij niet meer denkt ze wat later in mekaars mond sterven, kleren gescheurd, een sterk bedwelmende geur. Zij puur natuur en hij een lang vergeten wilde man. En dan helemaal om af te sluiten. Kom, we gaan. Het leven ondergronds, de metropolis van het denken, was een fantasie. Een grote dwaze clown die niet mee wil, omdat hij je vragen stelt. Net zoals de dichter die je ogen opent voor dat wat niet te rijmen valt, zonder je dubbel te plooien. Dankjewel.